Dus toen heb ik dat geld willen maken. En door net zo lang, per hetzelfde beetje, nou, kregen we toch een behoorlijke letter of zo. Ik kreeg een melding van Marktplaats van deze verkoper weer verwijderen. Een van de mensen die het oplichten waard op Marktplaats is Martin Wesselius. Hij hier binnen op een iPad, maar kwam er al gauw achter dat het mis wie. Wilst het zo mooi lieken? Er wie een adres in Den Helder. Het verhaal weer plausibel, dus maakte hij €400 oer. Maar een uur later wie de adverteerder verdween van Marktplaats. We hebben contact opgenomen met de bank, van iedereen iets waarom te draaien. Maar de bank zei, nee, dat kennen we niet. Het is een regulier adres, een reguliere naam. Achteraf blijkt dat de naam van het Giro-nummer net overeenkomt met de naam van de potentiële verkoper. En de potentiële verkoper, dat wie ik falsificatie, want dat wie die de naam van de oornummer hier. Dus er wie helemaal niks in Den Helder. De identiteit wie stel. De mensen in Den Helder bestien gewoon, maar wisten van niet. En dan is er niet meer rond het dwaan. Een probleem dat een soort voorkomt door blikken uit een onderzoek van de NOS en regionale omroepen. En ook een probleem dat dreigt te vangen is. Bij Marktplaats doen ze haar best, maar de mensen zelfs moeten alert wezen. Blijf kritisch kijken naar een aanbod. Als iets te mooi lijkt om waar te zijn, dan is het het vaak ook. Tweede is, zoek veel op over de verkoper. Probeer zoveel mogelijk te weten te komen. Dat kan via Google, door gewoon zijn naam te googlen. Maar je kunt ook op politie.nl de gegevens invullen en dan zie je of iemand al eerder misschien oplichting heeft vervoerd. Het derde is, laat het contact altijd verlopen via Marktplaats. Gebruik de chatfunctie, dat is een drempel voor oplichters en die willen liever geen sporen achterlaten. De politie kan net zo volle in individuele gevallen. Er is ook een verschil tussen opgelicht voelen en opgelicht zijn in juridische zin. Opgelicht voelen houdt in dat je bijvoorbeeld een product hebt gekregen wat niet je verwachtingen voldoet. Of dat het kapot is gegaan onderweg. Je voelt je misschien opgelicht, maar in juridische zin ben je dat niet. In dat geval zou het een wanprestatie zijn. En zou je dus een civiele procedure moeten starten. En dan geldt dus niet het strafrecht. Van Wesselius wie het een goede leer. De €400 had er net weer om. Maar een iPad had er niet tussen vol. Vorig jaar heb ik een iPad won. Dus hij had dan nog een iPad? Ja, toen ik een goed gevoel erover. En dan kan ik er ook wel op praten, want ik wilde er echt helemaal niet op praten. Het is kan je er ook wel een beetje voor, omdat je er in tuin bent.